ga straks aan uit in een huis natuurlijk, want dan wordt de vrouw hebben hoors. Dus dan moeten we eerst even een Amerikaan hebben voet maar even wassen. Een goeie? Een goeie. Wat ben je aan het doen? Volgens mij dat heer. Die vraagt die zich als die hond weer voorbij kwam. Ik zit nou even te naaien iets, dat is juist wel. Waarvan ben je aan het genieten dan? Nou, dat ik al zo hier ben met mijn groente tuin. De oude 102 hier weer verschrikkelijk. Dan kost je zwemmen en alles erop fretten terug zwakten. En nu ben ik er nooit zo meteen het Westmaatspul op water te hebben. Dus ik zit er even nog even van te genieten. Ja, ja. Dat doe je het voor, hè? Het is een hobby, dus... Het slagen dus dit hier wel aardig. Ja toch, vind je het net goed mooi steen dan? Je bent net zo van het spul er in een spuitje. Nee, oh nee, nee, daar heb ik maar ook al gepraat. Het is de tuin hele gebiedjes, hè? Het feit het al. De hele gebiedjes, dat zit er ik op een bordje. Nee, dat hebben we al gepraat. Geen chemische rotzooi. Maar je maakt er maar mooi van, hè?